Klem tussen de regels, hege kosten van investeringen en onwissigheid over wat de politiek docht, binnen er hield iets meer veehouders die het nog heeft van het boerwezen. Twijfel je dat ze wel terug willen en vreeg je haar af of er nog wel toekomst is voor haar een been op het oude familiebedrijf. Doordat ze te volle stront en fosfaat produceren, moet de veestapel flink inkrimpen. Zo'n 160.000 kei moet er vereerst naar de slacht. Maar dat kan ik samen volle meer worden als de melkveehouderij net op tijd aan de Europese regels voldocht. Op de Ljouter Veemerk is het al een paar weken te vernemen. Er is volle meer handel als oors. Veehouders nemen een voorschot op wat er boven de holle hinget en beginnen alvast met oprommen. In strijd met alles wat boer is en vooruit wil. Heide en Alice Kukken hien al eerder genocht van het boertje in Nederland en verhuizen verliezen hier van oude bonen Bühlkau, een lieds dorpje in Niedersachsen in Duitsland. Hier zouden ze bij boer wezen kennen, zodat ze dat zelf woonden. Ik battelde Holtrop uit Rotste Gaast wie net tevreden. Stapte uit de maatschapmachine uit en begon, tot hem duidelijk was dat er net alleen nog boer, maar ik gelukkig worden voer als hij nog jonger gezin, een nieuw bedrijf op basis van zijn eigen filosofie. Dat is de zon. Dat is Corné, ja. Maar die wil je boer worden? Nee. Aan mijn graag elkaar omgaan, maar boer worden, dat is hoort heel wat in, hè? Dat is net alleen maar elkaar omgaan. Hoe laat gaat bij hem de moeite wekker? 4 uur de eerste keer, ik heb 4 of 5 maar weer eruit. En in 11 zijn met weer wezen. En dat is de melkster? Ja, altijd. Zo'n dagen in de week, 2 keer thuis. Ja, en altijd. 364 dagen niet hier? Haast wel, ja. Hier voor een maand nog eentje. Regelgeving, onzekerheid. En vooruitzicht. In de toekomst. Ja, ik zullen wel geregeld eentje. Dat ik denk van, hé, die houdt er mee op. En dat kun je dan intinken, ja. Hey! Stel wat lachen, kom maar. Als boer bist je altijd buiten en de werkst met de natuur en de werkst onder een familiebedrijf. En met de natuur werk je en in het variër die Lani zei, dat het een bepaalde belofte. Dat in een levensstijl, dat is fantastisch. Dat vond ik geweldig. Maar om op een andere manier te werken als meisheid, dan merk je wel dat ziet wat de volle vrek zien. Nou, ik ben het eigenlijk en misschien is hij ik wel. En als dan met elkaar probeert te samenwerken, dat werkt ook anderen alleen met zin. En dan moest de keuze maken van, nou ja, leven dan bij dus eigen pa maar gaan. En nou ja, daar hebben ze mij in geholpen. En daar ben ik verschrikkelijk dankbaar voor dat ik nou hier samen met mijn vrouw een plaats heb. Waar wij dus heel gelukkig mee Ja, want hoe lang is dat, Lien? Als de... wij binnen 2013 hebben we het hand. 2014 hebben wij de kei gekocht en 2015 ben wij begonnen met melken.
Ik zou nooit biologisch werken. Ik zou de plaats van mijn ouders nemen. Mooie plaats, die al nog een generatie in de familie zit. Gangbaar. Maar toen ik daar zo'n jaar lang eigenlijk bedrijfsleider ben en mede-eigenaar, ja, toen merk ik van ja, waar ben we nou eigenlijk mee bezig? Nou, we werken je hut, we doen alles volgens het boekje. Nou, we kepen krachtvoer en we huren een voermingwijn en dat is best. En de productie van de kei die kom ik omheen. Maar ja, het rendement van het totale bedrijf net. Dus we moesten op een hoger niveau werken zonder dat we werkelijk meer yield dan oer houden. En dat weer eigenlijk voor mij en Rianne het punt dat we zijn van ja jongens, waar ben we dan eigenlijk mee bezig? Nou, wie heeft het nou betacht om een kool te houden en wat is daar dan de bedoeling van? Nou, waarom haast een kool, waarom haast een kiep? Ja, en de enige reden die wij kunnen bedenken is om producten was meest niks meer kist om te zetten in een hele hoge kwaliteit melk, vlees en aaien. Bij die kei die fretten dat gas, dat een product waar we als meest niks meer kennen en die zetten het om in een hele hoge kwaliteit melk en vlees. En dat is waar wij ons bedrijf nou op baseerd hebben. Dat was de eerste plaats in Duitsland die we zien hebben. En we zijn voor zijn, nou, dit is mooi. Ja, eerst maar wat oorsjen, maar deze bleven erin en in de hallen. En toen kwam de plaats dus verkeerd en alles inpakken en wegwezen. En dat is heel snel gewoon, heel snel. Waarom ben je mooi uit Friesland voortgaan? Ja, we gaan nu nog daar. Hier een onzekerheid, net weten wat je rug maakt, iedereen doet wat. En ja, toen gingen wij voor iets. Toen kwamen we meer bekend van die fosfaatruchten. En toen is iets van, we 20 jaar verkwoten moeten worden geweest. Ik ga net van de fosfaatruchten. Maar je ziet het niet in Aardeboom. Ja. En dan kost je net meer boertjes als de boertje wordt. Ja, wat net kennen, het was moeilijker en je moest er meer moeite voor doen. Ja, en op een gegeven moment hij is ook iets van, ja, dan loop je er al. En ja, ja, hoe mag ik het zeggen? Als het dan wat moeilijker gaat en dan loop je ik voor, dan wordt het helemaal. We zitten daar op Veengroen. Ja, de Veengroen, dat zakken, dus daar kom ik meer beperkingen aan. Maar de hoofdzaak weer de onzekerheid in Nederland. Hoe zou onzekerheid? Want Nou, net precies weten wat voor regels dat er komen. Iedereen doet maar wat. Die ene die gaat op die rechten en een andere die denkt dat je een soort groen hebt maken voor de toekomst. en dan wist je net wat voor konden stond je. Jawel, nou ja, als je in Nederland bent vanzelf, ik kan als je kan biologisch worden of in recreatie wat ziek je en daar hebben wij het ook wel zo aan. Ja, en dan denk je zoiets van, nou, recreatie dat is net uw ding. En biologisch, ja, dat moet je ook lezen. Ja. Nou, en ik zie niet, ja, dat hier ik of het wel, ja, maar ja, je net alleen. Toen ben ik er dan het kleren mooi. En nu ben ik er, wie kreeg helemaal kleren mooi. Ja, en zat het nou geert, ben ik heel blij dat we hier zat het nou al jaren wat daar gebeurt. Die zo blij dat we hier nou zitten. Maar je woont dat echt met melken voor Tjeni. Ja. Ja, wij zijn gewoon ook veel harder. En geen recreatieboer. Nee. Maar dat biologische, dat heeft toch ook wel de toekomst, zeggen ze. Ja, dat heeft wel een toekomst. Alleen als het de toekomst is, dat weet ik, hè. Want ik wil biologisch en gangbaar, het kroept ik steeds dichter naar elkaar. En biologisch, hier produceer ik van een niche-merk en dat moet je lezen. Dus je bent in feite, je produceert een product, wij produceren melken. En dat moet een merk van werden. Ja, en als het toevallig op die merk is, ja, dan zak je de prijzen. En ik denk dat dat in de toekomst maar biologisch in gebeurt, want er zijn een heleboel die schakelen nou naar biologisch. Dus ja, iedereen is klaar, dus een peer die de biologische prijs leeg, dus dan heb je datzelfde. Dus. Wat voor kei binnen dit? Jerseys. Ja, kom uit Denemarken bij. En de jerseys die staan bekend om
omdat ze heel efficiënt zijn. En omdat wij biologisch binnen, zochten we eigenlijk wel een koe die wat in een hut-systeem werken kan. Hoeveel melk staan? Bij aankomend hier verwachten wij een 100 cent te melken. Ja, te waaien en naar buiten te brengen. Ja. Maar op dit staat melk net. Nee, op dit staat melken we net. We draaien uit het seizoen mei. Dus als de zinnen begint te schieten en het gas begint te groeien, dan gaan de kei naar buiten. En dan proberen we om de kei in het voorjaar te laten aankellen. Zodat zij direct in het mooiste gas staan wat als boer groeien kist. Ja, dat is fantastisch. En daardoor hoeft ze eigenlijk volle minder kracht voeren en dat soort dingen aan te voeren om die beesten zoen te houden. En kerst door die kei, die maakt heel goed gebruik van het gas wat hier op het land groeit. Want wij willen natuurlijk maken uit deze regio. Nou, als er een wien haalt uit Frankrijk, dan keep je een wien omdat u uit die regio komt. Maar dat karakter, dat proberen wij hier ook weer. Zoals de molken uit deze regio, maar dit karakter van deze groen, dat proberen wij ook weer in de molken te krijgen. En dat doet vooral dat gas goed te gebruiken. Ja, hier. Het is hier maar begonnen, nee, dat klopt. Ja, u is een caravan. Toen ik tegen mijn vrouw zei van nou jongens, we moeten kiepen hebben, want we met die strand verdelen hoe het land. Dan zei ze, dat is wel goed, dat gek idee vandaag, maar dat mag niks kosten. Toen ik heel op internet zag van een hele mooie caravan, maar dat weet het jongen. En toen kwam mijn vrouw met deze. Het leuke weer, dat is zo'n goed effect hier op de biome en op de toevoeging van klavers en dat soort dingen. Dat we zijn van, we moeten eigenlijk meer kiepen hebben, maar dat past hier in het marine. Dus ja, inmiddels ben we bij de kipcaravan 2.0.3.6 of zo. In ieder geval heel volle modificaties die in. Maar dit is de eerste, hier is maar goed. De kiepen ben bedoeld om de kringloop te verrijken. Nou, dus maar dat skarelin hel je zei die oude gas uit het land waai. We toch wat nieuwe klavers en nieuwe sieren weer de kans krijgen om de kringloop aan te vullen. En totdat er dan weer meer klavers en kruiden groeien, moet dat dan weer mooiere molken aan, een zoenere kool en betere siers. Nou, het is maar een heel iets gedeelte, maar wel een heel belangrijk onderdeel in het geheel. Dit is net een gewoon ei, dus ik al kost die €2,74 per zien, vind ik hem nog heel goedkoop eigenlijk. Zo. De consumenten die komen hier vooral omdat ze weten wat eten waar komt. Nou, de keten is zo kort. Nou, ze kennen zien hoe de kiepen in je leven. Dat jouwt hun goed gevoel, dat jouwt hun vertrouwen. En dat vertrouwen maakt dat ze zeker bereid zijn om meer te betalen. Of om een eerlijke prijs te jou voor de producten die wij maken. Nou, we beginnen er net maar binnen. Zo. Ben je hier in Bulko. Het langste dorp van Niedersachsen. Dat is 13 kilometer lang, een lintdorp. En dat zit in de Elbe-Wezer, draai ik. Zeg maar tussen de Elbe en de Wezer in. En wij zitten hier ongeveer 30 kilometer van de Elbe. Zitten hier meer mensen uit Friesland? Ja. Ja, nee, in Bulko, volgens mij ben wij de eerste Nederlanders in Bulko, maar ze zeggen hier het algemeen van elk dorp het was in Nederlander. Ja? En de meesten ben dan ik nog een keer Friesen. Maar ja, wij zijn hier echt naar de eerste en ik naar de enige. Koers al die om, zeg maar wat nu een boon hier en hier? Het financiële plaatje klopt wel. Ja. Dus wat ster hier is, dat heeft verkocht en dan koest dit wegverkeerd. Ja, was zit hier net, hè? Nee, maar je kan ik een bult erbij liggen misschien. Ja, je mag voorbij financieren. Ik bedoel van. Nee, maar dat klopt het wel. Ja, we hebben hier makkelijker dan dat we in Nederland in. De is boer om maar die beesten om te gaan en op mooi plak te wenjen. En
kijken. Bij de gezinten kunnen wezen. Nou ja, en dat zien we daar ik wel, maar toch joeg de vrijheid een oor gevoel. Nou, wat is een riek man als die vrij viel, toch? Zo. En dat klinkt misschien wel wat romantisch. Maar ja, we leven maar één keer. Dan hebben we wel zeggen dat we het zo goed mogelijk doen, toch? Nooit dacht van hier we dit maar net doen, nee. Maar dat is wel eens brutsen. Ja. Op een gegeven moment dat we toen hier we de pinken, die we in krek al beval, dus die moesten voor het eerst terug de werkstal heen. Mm-hmm. En dat woe alweer net die pinken, die woen alweer net mij werken. En toen had hij wel eens een goelend naast het bed stond van ik shit net meer zitten. Ja. Ik dacht dat ik een hele zwiere jongen wie. En ik zou dat inderdaad wel even lastig in loeken. Maar goh, we winnen elke dag ontvecht zien, maar die krijgen ze te melken. Nou, want die pinken die winnen nooit wat wint. En 120 pinken melken, nou dat voelt net maar. Dus kop en gek, man. En toen ik de scream van Rianne, ik zeg het net zitten. Ik wil het net meer. En toen zei hij, het komt wel goed. Heeg zwanger. Ja. Je springt Santien hoor. Nederland wordt steeds voller, daar komen steeds meer mensen te wonen. En die mensen maar recreëren, die herom te nodig. Nou, je grappig. Ja, en dat gaat ten koste van de ruimte die de boeren niet nemen. En dat is gewoon een logisch gevolg van het oren. En dan krijg je dat de recreatie, daar gaat steeds meer geld in om. Die kan meer bieden. Ja, en op een gegeven moment, wij moeten dus geld ik verdienen. Ik moet groenprijzen, dat die te heeg worden. Ja, dan wordt het krappen. En dan moet je gewoon consequenties nemen. Of consequenties, maar die moet erop insturen. Je kan zetten gewoon niks doen. Ja, dan redt het op een duur een keer speek. Nou ja, wij zijn daar naar Duitsland gegaan. Dan was ik boven pompen. Rechtsachter van de tank. Niet boven. Ik ben hier maar heen gegaan, dus dat, ja, ik heb er net het wie eigenlijk gewoon van, nou, was mooi naar Duitsland. En ik dacht van, nou, wat moet ik daar mooi? En ik ben maar mooi gegaan, want ja, je weet het net, er is iets heel nice. En dan ga ik maar iets oorzieken en je kan altijd waarom heb ik het idee. Maar voor de rest, je moet niet altijd vastbloos zitten. Zo'n idee heb ik weer. Melken met boer Bart. Ja. Kijk op een sneur. Het speciale aan ons bedrijf maakt dat die dieren alleen maar gras krijgen wat ze om moeten zetten in melk en vlees. Wij verwachten door deze manier van werken, door teruggaan naar de oorsprong, een hele rijke melk te kunnen maken. Dat deze melk alleen van gras gemaakt is en van kruiden en klavers en van een gezonde grond afkomt, zonder poespas, ja, dat ga je proeven. Absoluut. Hey, die Facebook van die Keinerbuten, hè, dat was toch die meester van de vorige keer weg. Ja, dat moeten we even opnieuw doen. En de kerst gewoon in het oude evenement kerst de meesten maar even niet nodig. Ja. De kerst dit wel voor elke boer bedenken, maar er zijn een heleboel boeren die net zoveel lef hebben. En ik zeg aan hem wel, want hij hier op YouTube al video's dat hij zelf praat, het ziet de minister wie het volgens mij. Ja. Dus ik wist sowieso wel dat hij gewoon goed vertellen kan en gewoon wel een goede uitstraling heeft voor video. Dus dat weer heel mooi mijn naam. Want ik denk net als je bij een heleboel boeren hier bij anders komen van hey, ga even voor de camera staan en begin eens even op een foto en vertel die verhaal eens even. We hebben niet zomaar kip omdat we het leuk vinden, nee, ze hebben een functie. Ja, iedereen wist gewoon je er al.
Nou, iedereen weet ik van iedereen, of tenminste iedereen, maar een heleboel in volgaars melken. Dat ding waar ik liever heel mooi. Alleen ze wij een tijdje trekken uitmelken. En wij hebben de stal goed voorin, wij hebben net in de extreme bouwd. Wij zijn wel wat groeid. En dat is iedereen. En iedereen wist wel van, er komt een beperking ergens op. Maar hoe of wat? Wordt het grond gebonden of komt er iets met grootveenheden of zoiets? Nee, niemand wist het en iedereen die maar wat. En iedereen denkt van ik wil maximaal hebben, want als er iets komt dan wordt er echt weer kwarten. Dus ja, zo werkt het. Ja. Wat wie verdij dan het moment dat steeds van nou is de eindoefening hier? Nou, ik dacht toen van er komen iets van fosfaatrechten en die worden aard. Ik ben heel dwurg, dus als je daar wegroeien wil, dan moet je eerst in fosfaatrechten investeren, krijgen we het in maalquotum. Dus ja, ik ga hier lang investeren met matten. Ik bedoel, het is een keuze, niks is matten. Maar ik wil, om vooruit te komen, je wil een beetje groeien, hebben we jarenlang in quotum geïnvesteerd. Dat quotum met raar. En nu je hetzelfde verhaaltje terug van de fosfaatrechten. En van mijn gevoel, je bent er compleet ontwerkt om de stappers een goed pensioen te gaan. En degene die er ook in, ja, die moet het van betalen. De politiek is voor u een hele onbetrouwbare factor in alles. Ze verhoren te vaak, we kennen net rug op varen. Het enige wat ik altijd advies kan Jan is dat me zorgen dat zo er op dit kanaal op inspelen. En dan maar hopen dat ze de juiste pas doen is het eigenlijk. En wij hebben maar dat fosfaatverhaal enorme masselhand. Daar hebben we gewoon dikke geluk. Want toen op het moment dat het fosfaat insteld was, dat was 2 juli 2015 volgens mij, ja, winnen wij volle bak ontdraaien. 's Winters zijn wij lied. Nou, dan alle keien die we het volgende seizoen net drukken, die zijn dan fut. Hebben misschien maar een yoghurt keien, maar in december dan draaien we volle bak. Dan binnen de meeste kern. En dat we krijgen het moment dat wij, nou ja, uitrekkenen waren. En dat is voor ons dus positief inval. Je hebt nog veel dat je me terugkomt. Wij hebben nog veel, we terug bij ons bedrijf goed kunnen terugontwikkelen, ja. Kom je hem er wat aardig tussen? Ja, op zich wel. Hier komen wel meer Nederlanders en er zit er ook tussen. Die komen hier even op zich te letten hoe het wordt. Ja. En dat blijkt maar hier dan net in en dan staat er een soort rekening. Je hebt met de meesten met me voet. Ja, dat is hier ook nog een paar keer gebeurd. Dus ik ben eerst al weer al van wat hebben we nou. Hier is dat. Dit is die Smit. Ja, voor de lietse denkjes. We hebben hier 17 hectare pacht nog. En in het pachtcontract staat dat ik 1 keer in de 12 weken moet ik de molen smaren. Und von dem hast du die auch? Ja. Und da wollte ich gerne 2 von haben und 5 H3. Ja. Ja. En de pachter hier van de week al bellen van dat ik dat nog naar die en hier, dus dat moet nog maar even. Dat is waar. Goed. Ik zei net, het woord in Nederland onmogelijk is. Alleen het past er net meer bij op de manier dat wij het graag doen. Ja, en ik bedoel, van, dan kun je daar in Nederland zitten door de merking van het kan niet meer zoals wij het willen. Of je kunt denken van, ja, je bent zelf baas, dus waarom mag je daar blowen? En iemand die zei dat ik daar blowen maar. Maar je bent ik nog boeren die ermee ophouden. Ja, je bent heel moeilijk, vooral de liefste bedrijven die er mee ophouden. Er zijn boeren van wat die er rekening en die is ik ophouden van zijn vrouw die bij hem uitgang, want die is ook iets van de begeleiding maar aan werk en we verdienen hier niks meer, in je vakantie niks. En ja, hij moest toen investeren voor de kruis. Die zei van er moest een milieumaatregel voldaan en die waren naar huis en die had spul verkocht en die doet nu van mij werken bij wetenschap. Maar dat is ook net... Nee, ik heb ook een vrouw die ik voel niet bedrijf dit krijg als ik, dus we begrijpen elkaar en we weten ik hoe het werkt. Ja, en dat is gewoon verrekte makkelijk, dat kan ik net maar zeggen. Mikey. Wat heeft deze keuze hier hem eigenlijk opsmieten?
Nou, we zijn heel goed in achteruitwerken. Financieel heeft het iets van net een heel soort bracht. Nee. Daar kunnen we wel heel eerlijk in wezen. Maar dat komt ook omdat we gewoon nog een startend bedrijf binnen en in een opstartende fase zitten. Ja. Dus we moeten een soort investeringen doen om het bedrijf zo ver te krijgen zoals het nou is. Dus financieel qua waarde nog net een hoop. Maar ik denk dat het qua uw geluks... uw gelukswaarde, dat het dus een heel soort bracht heeft. De vrijheid die we hier hebben, de eigen keuzes die we mij en meidje en die we kennen meidje. Ja. En samen met de natuur, samen met onze besten. Ja, ik denk dat onbetaalbaar is. Ja. En dat we daar samen heel gelukkig mee binnen. Ja. En wat het ik u bracht heeft, is we waarderen het liedzik van meer. Wat winnen we vorig jaar gelukkig, maar de meubels die we van Marktplaats kochten. Nou, dat prachtig. We hebben geen cent op de bank, maar we komen met €50 een nieuw interieur en wat winnen we trots. Nou? Ja. En dat jouwt toch weer even de essentie om van wat maakt die nou echt gelukkig, toch? Ja. Ik ben net onwennig. Nee. Nee, maar daar is Friesland niet naar de dicht voorbij, hè? Je zit net in Canada of zo. Of Denemarken, wie dan ik weer verder, dan moest je weer... Met rijden met Friesland. Hij is les. En eigenlijk is dit niet nog een stukje Friesland. Zien we zijn we Nemzand hier worden. Ik zei, nou, dat was heen. Dus hij, de twee jongste meiden, en Corné en ik, met de melker, het werk die in. En hij kon even... En als je in het taak maar was zo werden van zie ik nog meer nog een melker erbij, van dat wij dan ook wat makkelijker verkennen. En dat week nog opzet ik toen een plaats in Duitsland zachten. Dan slag je Rutte, zodat er een vechte arbeidskracht bij hebt, dan kun je niet sociaal leven hebben. Want je dat hier in boven net. Maar in Friesland hier niet meer leest van de onwissigheid al jaar, daar heb je nou geen les meer van. Nee, ik bedoel, hier is ook wel nog regels en dat soort dingen. Alleen, het is wat... Ja, je met de boeren praten en dit en dat en dat en die criminelen. Ja, ze criminelen. En dat hebben wij toch al lang. Dat hebben wij al lang. Maar Jim heeft er meer zekerheid van. Ja. Ja, meer duidelijkheid.